Dit is een vervolg op deel 1, waarin de vooroorlogse reizen van de HRMS Johan Maurits van Nassau uitgebreid in beeld komen. Het schip keerde op 29 november 1939 terug in Nederland. Dit deel 2 gaat over de periode daarna en de ondergang van deze kanonneerboot. Na een onderhoudsperiode in Den Helder werd Vlissingen haar nieuwe basis, van waaruit zij bewakingsdiensten verrichtte samen met de kanonneerboot HRMS Flores, hier op beeldarchief. Eén dag voor de Duitse inval bevond de HRMS Johan Maurits van Nassau zich onder bevel van luitenant C. Kronenberg op de reede van Vlissingen. Haar taak tot dan was het handhaven van de Nederlandse neutraliteit. Hiervoor werden buitenlandse schepen die de Schelde opvoeren aangehouden en zo nodig doorzocht. Tijdens de nacht kwamen de eerste berichten via de radio door dat de Duitsers Nederland binnen zouden vallen. Bij de dageraad van 10 mei kwamen vreemde vliegtuigen over en het schip werd in alarmtoestand gebracht. De vliegtuigen bleken van Duitse afkomst te zijn die magnetische mijnen in de Scheldemond dropten en doelen in Vlissingen bombardeerden. De Johan Maurits opende het vuur op de mijnen droppende Heinkel 115B vliegtuigen van de Küstenfliegergruppe 196 met de 40 mm mitrailleurs en schoot er één neer. Kort daarop werd het schip naar Hoek van Holland gestuurd, waar een loods aan boord genomen zou worden om vervolgens de waterweg op te stomen en het vliegveld Waalhaven onder vuur te nemen. Duitse paratroepen hadden het Rotterdamse vliegveld bezet en zouden op deze manier nog meer manschappen per vliegtuig kunnen aanvoeren. Bij de Hoek aangekomen kwamen er allerlei verwarrende radioberichten binnen, waarvan er één luidde terug te keren naar Vlissingen. Commandant Kronenberg besloot hierop duidelijkheid te verkrijgen op de wal en ging de waterweg op en meerde even later af in Hoek van Holland. Later bleek dat de monding van de waterweg vol lag met magnetische mijnen, maar de kanonneerboot had ongelooflijk veel geluk gehad. Vervolgens kreeg de Johan Maurits inderdaad opdracht om terug te keren naar Vlissingen. Eenzelfde opdracht kreeg ook de torpedobootjager HRMS van Galen, dat vervolgens door Duitse bommen tot zinken werd gebracht. Onderweg werd de ketting van een lichtboei gegrepen door de bakbootschroef van de Johan Maurits. Pas na een nacht vol gevaar wist men het schip daarvan los te maken en werd het door enkele sleepboten naar Hoek van Holland gesleept, waar het afmeerde aan de steiger van de Harwich-lijn. Daar werd de opgelopen schade zoveel mogelijk hersteld. Tijdens het aanleggen van de afsluitdijk besefte men dat zo een gemakkelijke toegang werd gecreëerd naar Noord-Holland voor een eventuele agressor die oprukte vanuit het oosten. Een vijand kon op deze wijze eenvoudig de Hollandse waterlinie tussen het IJsselmeer en de Biesbos omzeilen. Daarom werden aan de Friese zijde van de dijk 17 kazematten gebouwd, die samen de stelling van Kornwerderzand vormden. Bij de Duitse inval op 10 mei 1940 werd de stelling Kornwerderzand verdedigd door 227 soldaten onder bevel van kapitein C.F.J. Boers. De verdedigers beschikten over te weinig geschut. Daarom vroeg Boers om versterking aan de commandant marine Willemsoord in Den Helder, schoutbernach Jolles. Naast levering van meer geschut
liet Jolles ook de HRMS Johan Maurits van Nassau met spoed overkomen uit Hoek van Holland om de stelling Kooimeerderzand mee te helpen verdedigen. Het schip werd onderweg aangevallen door een Heinkel bommenwerper, maar de bom miste en de luchtafweer van de kanonneerboot slaagde erin het Duitse toestel neer te halen. Nadat het schip was aangekomen op de reede van Den Helder in de vroege ochtend van 13 mei werd het naar de Waddenzee gedirigeerd. Om luchtdekking te geven had de commandant Marine Willemsoort hulp gevraagd aan de Britse torpedobootjager HMS Valorous, die over veel luchtafweergeschut beschikte. Toen beide schepen de Tesselstroom opvoerden, durfde kapitein van de Valorous echter niet verder te gaan, bang om aan de grond te lopen. Hij seinde "Please don't take me any further", om vervolgens naar Den Helder terug te keren. De Johan Maurits ging alleen verder en bij het passeren van de zandplaat Liepel aan de noordrand van de Tesselstroom werden de twee motorsloepen volgeladen met levens- en verbandmiddelen en voor dreig gelegd om als eventueel toevluchtsoord te dienen. De kanonneerboot zelf ging door tot binnen de Dovenbalg, het vaarwater in het oostelijke verlengde van de Tesselstroom. Verder durfde kapitein Kronenberg niet te gaan in verband met de geringe diepte van het water. Aan het einde van de middag van 13 mei werd de stelling op de afsluitdijk onder vuur genomen door Duits geschut. De beschieting van deze artillerie had weinig succes, daar de betonnen bunkers van de stelling te degelijk waren. Onder dekking van de artillerie werd de stelling Kooimeerderzand in het begin van de avond aangevallen door Duitse stoottroepen. Kapitein Boers liet de 600 soldaten van de Weermacht tot op 800 meter naderen en liet ze toen succesvol onder vuur nemen vanuit een aantal van de kazematten. De Duitsers trokken zich chaotisch terug. Er waren 3 doden en vele gewonden gevallen onder de Duitse troepen. In de nacht van 13 op 14 mei liet schoutmacht Jolles de Johan Maurits van Nassau 3 salvo's van 2 schoten afvuren op de oostelijke kop van de afsluitdijk om te kijken of de afstand van 18.000 meter te overbruggen was. Deze afstand bleek haalbaar en de kanonneerboot kreeg de opdracht stand-by te blijven. De volgende morgen, 14 mei, verzocht kapitein Boers aan Den Helder om het vuur te openen vanaf de Johan Maurits op de artillerie van de Duitsers. Het schip ging terug naar Dovenbalg en ging daar voor anker, ondanks het gevaar door een luchtaanval getroffen te worden. Gelukkig was het een erg nevelige morgen, zodat het schip vanuit de lucht slecht te zien was. Met behulp van de kaart en tabellen werd de richting en de afstand tot de kop van de afsluitdijk berekend en werden er met het achterste 15 cm kanon enkele granaten afgevuurd. Vanaf de stelling Kooimeerderzand werden de inslagen waargenomen en telefonisch via de commandant Marine Willemsoort, die ze weer radiografisch naar de kanonneerboot zond, gecorrigeerd. Toen het vuur goed lag, werden bijna 115 centimeter granaten op de Duitse artillerie afgevuurd, die hierdoor uitgeschakeld werd. Bovendien trokken de Duitse tanks en panzerwagens, die zich op de Friesendijk en omgeving hadden verzameld, in verwarring terug richting Bolsward. Op 15 mei 1940, rond 1500 uur, kreeg de Johan Maurits de opdracht om uit te wijken naar Engeland. Om 16:30 uur stoomde de Johan Maurits vanuit de reede van Nieuwediep zeewaarts in konvooi met andere Nederlandse oorlogsbodems, zoals met name de mijnenleggers HRMS Medusa, HRMS Jan van Brakel, HRMS Douwe Aukes en HRMS Nautilus en de torpedoboot HRMS G13. Tussen Callantsoog en Petten werd de Johan Maurits door 3 Duitse vliegtuigen aangevallen. Het kreeg direct een bom op de commandotoren, nabij kanon 2, die brand in het benedenschip veroorzaakte. Aan boord bleef men de aanvallen afslaan. Met de laatste aanval van de Duitsers sloegen bommen in ter hoogte van de machinekamer en de schoorsteen.
De kanonneerboot brak. Het voorschip zonk snel en van het achterschip sprongen de overlevende bemanningsleden te water. Een aantal werd gered door de mijnleggers HRMS Nautilus en Jan van Brakel en de torpedoboot HRMS G13. De Jan van Brakel seinde SOS naar de wal, waarop de Doris Rijkers, een schip van de Noord- en Zuid-Hollandse Reddingsmaatschappij NZHRM, rond 7 uur de haven van Den Helder uitvoer. De Doris Rijkers voer door het Schulpengat en ontmoette even later de G13. De 45 gewonde schipbreukelingen werden overgenomen en de Doris Rijkers voer onmiddellijk terug naar Nieuwediep. Ondanks de capitulatie werd de reddingsboot op de terugweg nog bestookt met bommen en mitrailleurvuur door Duitse vliegtuigen, maar werd niet getroffen. De G13 ging op tegenkoers om weer rendezvous te maken met de overige Engelandvaarders. De overige schepen ontkwamen, de overlevenden van de Johan Maurits van Nassau meenemend. Ook de torpedoboot G15 ontkwam naar Engeland, maar de G16, die in Den Helder in reparatie lag, viel in Duitse handen. De torpedoboten HRMS Z6 en HRMS Z8 ontkwamen eveneens op 14 mei, terwijl zusterschip HRMS Z7 al op 11 mei vanuit Den Helder de Noordzee overgestoken was. Mijn vader was betrokken bij deze redding. Om voor mij onduidelijke redenen was hij daags tevoren op 13 mei overgeplaatst van de Johan Maurits naar de Jan van Brakel, aldus in staat van dienst. Waar die overplaatsing heeft plaatsgevonden is voor mij ook een raadsel. De ondergang van de Johan Maurits bleef hem in elk geval dus gelukkig bespaard. Van de Johan Maurits vonden 9 bemanningsleden een zeemansgraf, terwijl de stoffelijke resten van 8 opvarenden enige weken later aanspoelden. Een monument op de kazematten van Kornwerderzand herinnert aan de 17 omgekomenen.